Op een onkoststuk groen, jonken het Iepenlof-museum, komt een nij-intreegebouw met een grutter parkeerterrein. Want nota waard dit in je broek door Stagong en tegelijk een parkeerplak. Maar dat kan het langer, de Bjorman het hoeste keer had. En eens weet ik net volle wurg meer, want het museum loekt heel dit meer beziekers. Twee van de haast 60 vrijwilligers die de Damshoes draaiende houden, mij van de morgen symbolisch de eerste peel slaan. Vanzelfs in klein van Jettiets. Ik vooral om dat stukje geschiedenis te vertellen, Jere. En het wie het laatste stukje geschiedenis van de leegvinter van heel Nederland. Ook griezelijke wenomstandigheden, bittere jaarmoorden. En we moeten leren van de geschiedenis. En daar wil graag een passion aan mij doen om dat behouden te blijven. Het Iepenlof Museum in Nijbeets begint in 1960 met dit Damshoes. En stadig komen er verschillende hoeskes bij die de beziekers zien laten hoe het er in het tijd van de veenarbeiders ontagien in deze contraien. Klerenjarmoed. In het hier verdubbelt het tal beziekers van 4.000 naar 10.000 alle jaren. Het komt een hele potte weerom, zeker bij oudere mensen. Dat is alle jaar herinnering. Er moet op zich nog een boerderijke komen en nog een squaltje van vroeger. Maar die vroeger een squaltje, de eerste squaltje. Dus plannen ben er nog wel. We zijn er net op de Bij de opening van het museumweekend in 2013 met de uitbreiding die het meer dan €1 miljoen kost, kleerwijze.